Nou, dat is de bedoeling. We halen de nesten uit de biem, dat hebben we nou doen. En het tweede is, omdat ze weg in nesten, proberen wij ze met een knal te verjagen. Dat is in Orengemeente een succes. Komen ze net even uit waarom? Dat gaan we afwachten. Al is het effect net garanderen, de gemeente wil wat doen, want de klachten liggen er net om. Dan ben ik een helper de mensen die hebben ziekteverschijnselen, zoals stress en pinaholen, slapeloosheid en dat soort dingen. Daar ben ik een rapporter van de GGD. En dat weet de reden dat wij dus toch een ontheffing krijgen van het ministerie. Bij mij is het dus alleen maar verjaaien, alleen ja, waar gaan ze dan heen? De bedoeling is om ze te verjaaien naar gedooggebieden boeten de stad. Een echte jager shit ze liever deer, dat werkt het volle beter. Ja, dat zou het mooiste zijn als je ze gewoon weer in de jachtwet opgenomen wordt. Dat wij ze gewoon bejagen kunnen, dat wij ze gewoon bestrijden kunnen. Dan zullen de boeren nu stikken nog wel vinden. Want nu is het gewoon eigenlijk het probleem verplaatsen van hier naar Engels oors. Kritiek komt er ook, als de jagers in de wieken knallen. Nou, ik vind het wel flauwekul natuurlijk. Nou, ik woon er toch vlakbij en ik heb er helemaal geen last van. Nou, ik woon in een kastanjestraat. Je ziet die dingen wel in die boom zitten, maar het is alleen s'avonds. En s'avonds meestal gaat die kolonie dan weg. En dat is elk jaar hetzelfde. Dat soort bloemen is altijd horen. Wij gaan dus wel een enquête uitzetten, zowel hier in de buurt en ik in de Valeristraat. En uit die enquête bleek dat 80% van de mensen die had toen dat ze oerlast ervaren van de poep van de vogels, maar met name van de lawaai-overlast. Maar uiteindelijk binnen toch ook dieren, had die geen recht op een plakje? Hoe zit dat? Zeker, die meisje gerust daar. Maar we praten over een stuk beheer. En een beheer is natuurlijk totdat het te volle binnen en dan maar weer in actie komen. In juni zullen de resultaten evalueerd worden.